Bij een overwinning op Nijmegen stiert Ares er weer helemaal bij. De top is breed, want er binnen maar liefst 6 ploegen niet alle jaar dicht bij elkaar staan. En Nijmegen is er één van. En Ares zet full uiteen in deze wedstrijd. In het eerste kwart binnen oppermachtig. De verdediging staat goed en haast alle shitpogingen van Ares die vallen goed. Lance Dieter, een van de grote man aan de kant van Ares, de Amerikaan. Tot het rest gewoon brengt de bal bij Mark Sanchez. Hier weer een double-double deze wedstrijd. Het zit meer dan 10 punten, maar ik meer dan 10 rebounds in dit geval. En hij brengt de score op 9-9. Die grote man dus. Lance Dieter en Mark Sanchez hier in de buzzer. Lance Dieter met de 3 punten. Er staat de score van 26-13. Maar liefst 13 punten vastsprong van de Ares. Naast de Samba Band, een Fries-Braziliaanse drumband aan West staat, dan dreunt Ares de Nij nog even terug. Dan krijgt het maar liefst 15 punten vastsprong. 30-15 hier de score van Sanchez. Toch jouwt Ares het even valt. Net alles valt meer bij de Ljouters. Zoals deze van Chitwood. Met Nijmegen biedt het dan ietsje beter te rinnen. De rebound is van Nijmegen onval keurig naar Boeten. En dan de score van Vermeulen, de 3 punter. Nijmegen zet terug. Hier is de score van Bekkering. En ik een fout van Jos Poels. Als de vrije worp er dan ik nog ingeet, dan is het een minimale vastsprong nog maar van de Ljouters. 44-43. Maar Ares pakt er hij weer op. Nijmegen wordt weer dwongen om moeilijke shots te maken. En hier de score van Punch. De misses, ik aan de kant van Nijmegen. De rebound van Sanchez. Lance Dieter dan. Hier maar een no-look pass. Heel vrij op Mark Peterhof. En die brengt de score op 54-44. Nijmegen komt op het laatst nog wel wat dichterbij. Maar via als 4 punten verschil, nee, komen ze net. En via Manny Adako maakt het Ares in de eindfase ijsdienwerk. Ares wint met 66-69, vrij eenvoudig. En voor de 4e keer op Riegen. De vraag is nou, waar ligt het plafond van Ares? Nou, ja. Kijk, ik droom. Dromen, dat mag altijd, denk ik. Die ga ik niet hardop uitspreken. Maar ik denk dat... misschien later nog. Maar zoals we nu bezig zijn, geconcentreerd spelen, als team spelen, goed hard verdedigen. Als we dat voor langere perioden kunnen doen en we kunnen dat echt, dan denk ik dat we zeker thuis van iedereen kunnen winnen. En uit van eigenlijk alle ploegen het moeilijk kunnen maken. Maar dat vraagt een heel hoge concentratie.